Ja, we zullen nou naar de mysteriemotor van Wadenier. Nou, die hebben we trouwens al gehoord. En het eeuwenoude Oeral Lindenboek hebben we ook al gehoord. En dan zullen we nou zien naar de 12e stad van Friesland. Want directeur Bert Loper van Tresor die behandelt voor u elke maand een cold case. Oftewel een mysterieuze zaak uit de Friese geschiedenis. En een van die zaken is dus Belsum. Is dat nou een stad of een dorp? Nou, daar zullen we het door hebben. Ja, Alvesteden of Tolvesteden, dat heeft nogal wat consequenties. Want wij leven haast in het getal Alve. Denk maar gewoon eens Alvesteden toch. Dat is in en al beleving vanzelf. Ja, we zeggen de beelden. Ja. Dus, mensen worden er warm van, hè? Friesland en Alve, die zijn haast onverbrekkelijk met elkaar verbonden. Maar zitten we wel op een goede spoor, maar we daar net eens op naar Sjen. Maar ja, goed, Alve, dat libbert enorm. En show ik maar even naar het volgende filmpje, wat we er al gewoon net mee doggen. Ik heb nog ongeveer 25 uur te gaan. Wat ben je onderwaan? Stempeling. Ja, dus ik denk een toeristische en economische ramp wat Alve tolve worden mat. Hè? Dus dat is Ja, dat we al net erbij hebben. Ja, maar goed, we kennen het om de skiertnis heen, dus we moeten even zien van binnen er net tolven. En wie Belsum net die 12e stad. Als we dat begrijpen willen, maar we even waarom naar de midsioen. Van hoe zie je dat nou eigenlijk met stadsrechten? Hoe kom je eigenlijk onder stadsrechten? Nou, in heel Europa weer dat hartstikke makkelijk. Want hier een landsheer, een koning of een graaf of een hertog. En die joeg eigenlijk top-down joeg aan een plak stadsrechten. Maar ja, Friesland altijd oors natuurlijk. Wij hier geen landsheer, Friese vrijheid. En ja, hoe kom je dan in Friesland eigenlijk naar de positie, de status van stad? Het is misschien wel aardig om even te zien naar de atlas van Scotanus, die ik je van me lezen heb. Ziet er prachtig uit. Ja, geweldig ding. Scotanus en dan de bewerking van Halma uit Santje 18 is een prachtig ding. En ik sla even de hele kaart van Friesland op. Wanneer is dit? Nou, dit is de kaart van ongeveer Santje 100. Maar het jouwt nog wel precies aan hoe strategisch die plakken in Friesland lijn die letter stad waren. Heel oud natuurlijk Starum, onze eerste stad. Maar er waren ik een peer, bijvoorbeeld Ljouwert, Dokkum en Walzert. Ja, die worden bottom-up worden die stad. Het worden hadden eigenlijk gunt door de omjouwing. Van onderop dus. Van onderop. Want ik die omjouwing hier natuurlijk verlet van plakken mijn merkrjocht, mijn muntrjocht. Er moesten plakken wijzen waar economie plak vinden koer. En zo ben eigenlijk van onderop een aantal van die Friese steden ontstaan. Een peer nog top-down, toch door de graaf van Holland, Albrecht van Beieren, om 1400 hinnen. Die man hier geen echte macht, maar hij joeg wat in zijn politieke strijd, joeg er wat privileges uit. Maar het jouwt aan hoe geweldig complex de situatie in Friesland weer. Dus oerl in Europa top-down, in Friesland bottom-up, onduidelijke situatie. En ja, in die situatie is eigenlijk de skiertnis van Belsum te plaatsen. Laten we Belsum erbij pakken. Ja, laten we Belsum er maar eens even bij pakken. Belsum, een bijzondere plak. In de midsioen eigenlijk groeit uit twee plakjes wei, Belsum en Tuttingum. Bijzondere namen, maar letter is dat in een plak weer een Belsum. En het is denk ik wel aardig om er even op te wijzen hoe strategisch eigenlijk Belsum in Friesland lie. Dus we maken direct nog weer even waarom naar die atlas van Blauta. En dan sla ik even de kaart van Belsum en omjouwing op. En je ziet prachtig, wat we dus nog net meer realiseren, hoe Belsum daar aan de kust leidt. Ja, want wat is wetter? Nou, hier, dat we doen al het beeld, maar hier lie je in de Middzee en de Middelzee. Ja. Hier zie je de Oude Zeediek. Hier de rieën die uitkwam in de Middelzee. En je ziet hoe strategisch Belsum daar aan de kust lie. Maar een iepe verbinding naar de CETA. Dus alle ingrediënten om een stad te worden, economisch, strategische positie. Starenbiegeliks. En je ziet dan ook dat Belsum een identiteit ontwikkelt waarin ze haar zelf ik stad nemen. Ze gebruiken de Latijnse term voor stad, civitas. Ze worden ik door de Boetewaard als stad, ik door Lübeck bijvoorbeeld, de haardstad van de Hanze. Dus er wie een imago en een identiteit die het helemaal stedske wie. Maar ze wien dus een beetje stad?
Ja, een beetje. Ik denk in Friesland, in die complexe situatie, wien ze eigenlijk wel heel sterk. Want er is net een checklist van mast alles hebben om sterk te wezen. Maar gewoon in positie, hoe ze het zelf zeggen, hoe de boetvrouw het zegt, wien zij sterk. Maar ja, er is toch altijd discussie. Ik en Peer hier Verlien. En het is wel aardig om even te jaren wat een van de onderzoekers site. Dat is de onderzoeker Cox. Gemeentesecretaris Joost Cox is dwaande met een boek over de stadsrechten in Nederland. Bij zijn speurtocht zeggen dat op 11 april 1955 de stad Lübeck een brief schrijft aan de stad Berlichem. En iets anders geschreven dan je het nu zou doen. Maar dat is meteen het oudste bewijs. En daarna zie je het steeds terugkomen. Dus die mogen zich echt wel beroepen dat ze stad geweest zijn. Maar waar is de rol met stadsrechten? En waar is het zegel? In Friesland misten ze ook nog een tal van stadsrechten. En dat werden correct de rechten die ze hier in Belsum wel hien, die ze daar net hien. En er waren verhalen binnen dat de Belsumers die rechten aan Friesland verkocht hebben. En dat ze er een mooi poepje van hebben. Ja. Frensen, nou, Ja, prima. dat is een sterk verhaal. Maar het verhaal van Cox sluit eigenlijk wel aan bij wat ik zei. Belsum Fieldem stad en Wien stad. Nou het de bekende en belangrijke Friese historicus Hans Malt zei van nou ja, dat maar we eigenlijk net zo zien. Het is eigenlijk nooit uitgegroeid daar, stad daar. Dus die bestrijdt eigenlijk die visie van Cox. Als ik er nou naar zocht, denk ik van ja, Belsum zegt de identiteit wie je stetsk, het imago wie je stetsk. Dus ik zou zeggen, bottom-up, in die hele complexe Friese situatie, Belsum wie je een stad. Dus conclusie van Bedloper, directeur van Tresor. Ja, daar waar ik alle handen en vingers voor in vuur te steken. Belsum is de tolde stad. Ja. Maar goed, daar hebben we ook geen tijd voor. Maar het gaat nog verder. Ik denk, als je diezelfde criteria toepassen op een oorplak in Friesland, dan hebben we Tretjensteden. En dat Nog is één erbij. Nog één erbij. En dat is het verhaal van Kolm. Maar goed, de toeristische economische ramp Wielgrut, als ik die Tretje er nog bij doe, dan is er niet meer te redden, denk ik. Maar als je het verhaal subtiel, nuanceert, besjoggen, hebben we toen Tretjensteden in Friesland. Maar dan ben ik in Belsum en dan denk ik, ja, dit wil ik benemen. Dit wil wij nu eens promotie van. Komt er nou net een spul tussen, wat is het merk Friesland en Belsum met Belang? Dat denk ik, dat we het de strijd voor de komende jaren. Oké, ja. maar dan horen we wat te praten. Precies. Ja, mooi. Nou, dank u wel.